Van de 5 peteeren die de technisch directeur Johan Hansma Joet had, is er dus 1 meer nijspeteer. Heerenveen heeft afscheid van Gerald Sibon. De reden daarvoor is dat hij is bijna 38. Nou, hij heeft een mooie, respectabele carrière. Maar een van de speerpunten in ons beleid is dat wij doorontwikkelen willen van jeugdig talentvolle spelers. En we willen graag zijn positie in gaan vullen met een jeugdige speler. Het is even niet anders. Ja, ik vraag me wel af, is dit nu einde carrière voor jou? Of zeg je, ik wil nog bij een andere club door? Ja, dat weet ik nog niet. Daar ga ik even goed over nadenken de komende weken. En, eerst dit eventjes een plekje geven. Valt het je tegen? Ja, valt me wel tegen. Ja. Had je anders verwacht? Ja. Dat had je ook logischer gevonden? Ook dat, Ja. klopt. Het contract van Rajiv van La Parra is maar 2 jaar verlengd. De contracten van Breuer, Elm en Roda binnen formeel op zijn omdat dat van 1 april mat. Op het dit net dat Heerenveen definitief afscheid van ze neemt. Elm had wel onjoen uit te zien naar een orde uitdaging, maar Michel Breuer en Geert Arend Roda, daarvoor is nog wel een opening. Wij zijn op zoek naar een nieuwe rechtsback en een nieuwe linksback. Nou, dan moet je dat ook eerlijk tegen Michel zeggen. En als we kijken naar de situatie van Geert, dan die wil volgend jaar heel graag spelen. Dat begrijp ik ook. Nou, dan moet je ook met de invulling van de selectie voor het nieuwe seizoen moet je daar ook rekening mee houden. Dus vandaar dat wij dat voor ons uitschuiven. Nou ja, als je dat vertrouwen het is, dan doe je dat echt zo. Viel dat zo? Geen vertrouwen? Nee, ja, natuurlijk. Nou, op dit moment wel, omdat ze nog net verlengen. Dus op dit moment is er net zoveel vertrouwen in die dat ze een contract maar verlengen. Valt hij dat bot aan? Nee, ja, ik wist dat die periode eraan komt en het is Heerenveen's goede rug, dus ik heb weinig speeltijd hier. Alleen ja, dan is het wel jammer, omdat het natuurlijk wel hier van nou 8 hier race die roen. En als het dan op deze manier vertrekt, is het jammer. Daryl Jammaat joert net op de training ondergeeft vreed een operatie om zijn knibbel. Sneun zijn grens doet hij in elk geval net mooi en mogelijk is Jammaat 4 weken uitskekelen.